hebben hem! Nee. Game Hunters, how to become a pro. Er is een atoombom gevallen en je hebt 25 jaar in een schuilkelder gezeten. En je mag weer naar buiten. Ja! Oh, come on! Wat zou je doen? Dit is Fallout 76, de nieuwe online multiplayer action role-playing game. Waar je in een post-apocalyptische wereld moet zien te overleven. Ik wil professioneel gamer worden en elke aflevering krijg ik 36 uur om dichter bij mijn doel te komen. Nou, nu kun je met deze game geen geld verdienen, maar ik wil wel laten zien dat ik talent heb. En daarom ga ik de Fallout Challenge aan. Kill the Big Three. Ze heten niet voor niets de Big Three, want het zijn monsters die minimaal level 30 zijn. En ik begin op level 1. De klok start nu. Ik heb 25 jaar in de Vault gezeten. We mogen eindelijk naar buiten. Het is West Virginia, nagebouwd. West Virginia is een staat met heel veel bossen zo te zien. Elke gamer ervaart deze game op zijn eigen manier. Je kunt rondlopen en de wereld verkennen, events spelen met andere gamers, of zoals ik nu, het killen van monsters. En Julian gaat me daarbij helpen. Jij bent expert. Ja. Wat vind jij van Fallout? De vetste game. Mijn allereerste Fallout, heel eerlijk gezegd, is Fallout 3. Dat was eigenlijk mijn eerste ervaring met een grote open wereld waar je jezelf gewoon helemaal in kan verliezen. Dat het moment dat je uit de Vault komt, dat je eigenlijk kan gaan en staan waar je maar wilt. Dat was voor mijn gameervaring destijds was dat uniek. En dat is eigenlijk de reden dat ik toentertijd verliefd ben geworden op Fallout. Waarom kan je geen geld met deze game verdienen? Ja, dat is echt omdat Fallout puur om de beleving draait en niet zozeer om het competitieve element. Er zijn geen teams die tegen elkaar spelen, dus wat dat betreft kun jij in die zin geen pro-gamer worden in Fallout. Pro kan ik niet worden, maar misschien wel expert met jouw hulp. Gaat open. Ja. Jorn doet het eigenlijk steeds beter. In het begin liep hij wel een beetje rondom als een kip zonder kop. Maar ik vind het eigenlijk steeds beter gaan, zeker naar de tips die ik hem gegeven heb. Tip 1, Jorn. Pak alles op wat je ziet. En zodra jij een werkbank ziet, haal dan alles uit elkaar. Oftewel, scrap het. Tip 2. Je moet natuurlijk survivalen. Je hebt honger, je hebt dorst. Steek al je perks die je aan het begin hebt in eten en drinken perks. Dat houdt dus in dat je minder snel dorst en minder snel honger krijgt. Wat moet ik nog meer doen? Het meedoen met public events. Dat zijn evenementen die je op de map tegenkomt en je voltooit ze. Dan krijg je dus snel XP, experience points, waardoor je dus snelle levels omhoog gaat en items. De echte wereld. Een echt bakje koffie, lekker. Ik heb het ook wel nodig, ik ben nu ondertussen 7 uur verder. Vette game. Het is echt een toffe game, het is zo groot. Dat ik eerst niet in de gaten had waar moest ik naartoe, wat moet ik precies doen. Maar gelukkig door Julian gaat het een stuk beter. Shit! Ik denk dat we ook wel een goed team zijn. Ik heb nog alle vertrouwen in dat ik al die beasts ga killen. Maar dat wordt nu wel een beetje spannend, want ik sta nog op 0. Ja, dit krijg je van mijn vriend. Ja, ja, ja. Een hartje. Je krijgt hem terug. Lekker. Kijk, het wordt nu misschien een beetje too much. Ja, echt hè. Jorn, ik denk dat ik een mooi feest vind. Ik ga jou weer alleen laten. Je bent toch wel mijn hotline, hè? Ja, zeker. Je kan me altijd bellen. Mooi. Bijna 11 uur aan het gamen. Ik denk dat mensen die zo'n spel tof vinden, het gaaf vinden om een nieuw character, een nieuw leven over te nemen. Om iemand anders te zijn. En ik moet zeggen, dat ik had het niet verwacht, maar dat vind ik ook tof. Oeh! Ah, nee! Oh! Ja! Heb ik hem? Nee! Oh, had ik hem nou of niet? Ik weet het niet. Ja, hij ligt hier gewoon! Ja! Kijk, hier ligt hij! De crafted monster is killed! Lekker dan! Nummer 1! Yes! Kom maar. Dit is wel moeilijk hoor, jongens. Kopje koffie. Yes! De Deathclaw. Ik denk dat mijn hartslag ook volle bak omhoog gaat. Nee! Oh, mijn mes is kapot. Kijk dan, het is gewoon... Nummer 2. Begin van dag 2. Ik ben lekker fris gedoucht. Het is laat geworden. Ik dacht dat die wereld groot was, maar hij is gigantisch.
Ik heb ongeveer 10% gezien, denk ik. 2 enemies gekilled. Big 3, de laatste. Kom eraan, ik ga je verslaan. Yo, Julian. Hey, Jorn. Hoe is het? Ja, het gaat best wel goed eigenlijk. Ja? Ik heb nog gewoon de tweede monster gekilled. Dat meen je niet. Dat was wel een lastige en daar moest ik ook redelijk veel voor respawnen, maar het is wel gelukt. Had je dat verwacht? Heel eerlijk gezegd niet, dus ik kan eigenlijk wel een beetje zeggen dat ik wel een beetje trots op je ben. Nice! Ja, nu verder. Ik sta al op 2, ik hoef alleen nog maar een Scorch Beast. In je eentje gaat dat echt, echt heel erg moeilijk worden, dus zoek alsjeblieft een team. Hey, speel even anders een potje mee, man. Nou joh, volgens mij moet jij het gewoon lekker zelf gaan doen. Alright, ciao. Gezicht van een verliezer. Ik hoef alleen nog maar de Scorch Beast te verslaan. De allergrootste, het allergrootste monster. Kan ik niet alleen. En daarom heb ik mijn vriend uitgenodigd. Kom maar. Yo, joh. Yo. Dat is lekker, jongen. Zeker. Met jou? Heel goed. Ik heb er zin in. Jij bent echt een Fallout-expert, toch? Ik ben absoluut een Fallout-expert, ja. Niet toch? Nee. Ik heb het spel nog nooit gespeeld. Maar je gaat me wel helpen? Ik ga je wel helpen. Ik ben vrij fanatiek, dus ik denk dat je die mentaliteit wel kan gebruiken. Maar we gaan nu wel voor het allergrootste monster. Oké, dit is de eindbaas der eindbazen? De eindbaas der eindbazen. Wat is zo bijzonder aan deze eindbaas? Hij vliegt. Ja. Hij is supersterk en als hij geraakt wordt en hij komt weer terug, dan is hij weer full health. Oké, full health. Ja, we hebben nog 2 uur om de eindbaas te verslaan. Maar met jouw hulp gaat het goed komen. Is goed. Als het ons lukt, wat krijg ik dan? In ieder geval een hele dikke knuffel. De hele console, nee. Vind ik een hele goeie. Oké. Ja. Nu maar hopen dat Niels een beetje een snelle leerling is, want anders gaat die Final Challenge natuurlijk nooit lukken. Ja, Jorn is een behulpzame jongen. Probeert me door het spel heen te slepen. Het lukt alleen niet echt. Je moet het een beetje zelf allemaal ontdekken. Jorn bakt er geen reet van. Die snapt het zelf nog helemaal niet. Ik weet niet wat hij de afgelopen uren heeft gedaan. Of dagen. Tot nu toe, wat ik ervan heb gezien, vind ik het echt een heel leuk spel. Ik hou van dit soort ontdekspellen. Het is wel een mooi spel dit. Tof, hè? Ja. Ik achterkom dat je plantjes kan verzorgen in een spel. Dan ga ik me helemaal daarop focussen. Oh ja? Ja. Ik denk dat we de challenge niet gaan halen. En dat komt eigenlijk om het feit dat ik altijd met cheat speel. En nu speel ik met Jorn. En dat is eigenlijk meer een handicap. Kom er even bij, man. Yes. Hoppa. Heeft het beest ook een naam? Scorch Beast. Scorch Beast. Ja. En ik sta nu in zijn wereld. Oh, kijk, ik ben hier bij iets. Zie je mij? Kijk eens omhoog. Ah, come on! Dat wisten we niet! Nee. Zaten in één keer allemaal zombies in de bosjes te wachten. Allerlaatste poging. Ja. Ik begin gewoon meteen met knallen, ja? Ja. Het is klaar. Het is niet gelukt, de challenge. Nee. Helaas. Meegevallen, tegengevallen. Nou, eigenlijk ontzettend meegevallen. Ja. Er zijn er 2 gelukt. Die laatste, helaas niet gelukt. Het is wel een sicker game. Het is een hele sicker game. Ik voel me wel een klein beetje schuldig dat ik niet degene ben geweest met heel veel skills die jou er even doorheen gaat helpen. Maar ik heb wel genoten. Hebben we het leuk gehad? Ja, we hebben het zeker leuk ja, gehad. Lekker. Ik ga hem thuis nog even verder spelen. Misschien volgende week dat we dan wel die eindbaas even een keertje samen kunnen pakken. Tot volgende week. Ik ben weer 36 uur verder en het is ondertussen donker buiten. Ik wilde een betere game worden met Fallout en ik denk dat het wel gelukt is. Helaas, de eindchallenge niet gehaald, maar 2 van de Big 3 vermoord. Maar door tips van Julian, maar ook van Niels, ben ik gewoon een betere gamer geworden. Dus dat is tof en deze game echt nice. Fallout 76. Super vette game en jij kan hem winnen. Net als dit masker. Masker, het is een helm. Het enige wat je hoeft te doen is antwoord te geven op deze vraag. In welke staat speelt zich het spel Fallout 76 af?
Game Hunters. How to become a pro.